Wist ik even net wat ik zei. Er roept een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Pakes avontuur. Dat is een aardige dame, sis. Een aardig vrommeske. Ja, daar kan ik wel eens vaker mee chatten. Pake Grietsen zit achter zijn computer. Hij zit gezellig te praten met deze jongen. Chatten, iets oks. Ja, het is heel aardig. Maar die hoort er net om naar boeten mee, die kjeld. Ik ging gewoon bij de kachel zitten blijven. En Wielster wat in hemzelf zit te mompelen. Nou, Willem, en dan... Jetter, dat Moike doet en omke Willem maar wat praten in de keuken. Dan ga ik het zijn, hoor. Het gaat er maar loet om en tak. Dan kunnen wij het kemmeke van je huid wel hij. Jetter Moike doet, zei ze. Maar hij versteert het maar heel. Die maakt dan voort. Jetter dan nog. Wel, En het is correct. ja. Of zou het omke Willem niet het waarom? Nee, die bromt maar wat. Het zal wel, ja. Pake Grietsen weet genoeg. Nou, dit is echt wat. Willem liet mij zitten. Die vrouwje van zijn burg hebben de broek maar aan. En ik ben ook oer en te volle. Wacht je, ik krijg mijn jas. Hij het net. Dat Moike doet nog volle meersheid. Willem, dan kunnen wij een mooi nee kemmeke maatje van je huid. Ja, dan had hij het ik volle mooier, of net? Ja. Nee, dat jet Pake Grietsen net meer. Zo, als het harde vol is, ga ik voort. Dan wil ik je net eens meer bij je. Brom Pake, wielste naar Boetnerend. In de keld. Hé, daar is Beboeloe. Hij rent nou met Pake op. Maar Pake? Waarom rent Pake je zijn boeten om te dwalen? Vreeg het erom Pake Grietsen. Ja, jongen. Als ze daar niet meer gaan willen, we moeten naar de beer dan heen. Maar omke Willem en Moike doet zo'n dat niet dwaan, Pake. Vreeg het Beboeloe dan weer. Ja, ik heb het zelfs jet, jongen. Ze hebben het zijn, doet ze toch dat ik het net jerk hoor. Pake zuchtte dit. Tja. Nou, dat is heel gemeen, je Pake. Zei het Beboeloe. Maar als dat zo is, hè, dan ga ik mee, hè. En dan vinden we wel een plak van jou. Zei het er nog eens lelijk. Oh, dat is mooi, jongen. Dat is mooi. En zo rennen de beide beesten verder en verder van huis. Te geren oer de grote heide. Hoe dat oor in een zil? Mooi, maar wersjen. En voorast lekker